Zeg Frans, hoe gaat het? Nou, het gaat heel erg goed. Ik ben nog altijd volop bezig. Met name na die periode van Schengen de Gang is het natuurlijk een hectische tijd voor een artiest. Dan ga je door het hele land. Maar na een jaar of 4 hebben het de mensen wel gehad. En ik doe nou hier veel in Limburg. Klein beetje Brabant, België. En de stad op werk voor Frans. Dus. Als ik me niet vergis, heb je ook een paar feesten georganiseerd. En dat doe je eigenlijk elk jaar weer in Maastricht, hè? Ja, dat klopt. Mijn eigen open air. En dat doe ik altijd een ode aan een bekende overleden artiest. En, ik heb een keer voor Benny Nijman gedaan. Afgelopen jaar hadden we een hele grote ponton op de Maas liggen. Hebben een ode gedaan aan de zangeres zonder naam. Met alle Limburgse collega's. En dat is altijd een feestje. Dus, en dan kijk je naar volgend jaar. Dat evenement gaat er vast weer komen. Ja, absoluut. We zijn alweer volop bezig met de organisatie ervan. En we hebben denkelijk een heel leuk item volgend jaar. Want mijn platenbaas is helaas op 94-jarige leeftijd, een gezegende leeftijd zoals wij dat noemen, is die overleden. Dus er komt voor hem nu een plek vrij. Want dat verdient die man ook. Komt er binnenkort nog eens een nieuwe clip aan? Ja, we zijn bezig. Ik heb heel erg veel of druk gehad afgelopen jaar. En we zijn wel bezig. Ik ben iets aan het zoeken met een liedje wat ik uit Italië heb. Heeft iemand meegenomen voor me. Om de tekst zo aan te passen tot Nederlandse mensen mij ook verstaan. Begrijp je? Ik bedoel, als ik zeg in het Limburgs, doe de deuren open. Dat betekent ineens, doe de deuren open. Maar deur, dat verstaan ze ook in Groningen, snap je? Ik hou me niet op met ballads, daar is mijn stem niet voor. Ik ben een feestzanger. Ik zet nog overal de tenten op de kop. En daar moet ik me bij houden. We hebben zangers genoeg die mooie ballads kunnen zingen. En die moeten we koesteren allemaal. Ieder zijn eigen gangetje en dat is het beste.